10 voor 7, ja, ik heb tijd, ik heb tijd. Het begint al licht te worden achter mij. Deze is nog altijd dezelfde sessie als de vorige twee video's. Ik wil het gewoon uitspelen eigenlijk. Echt een goed spel. This show must go on. Heeft het manneke nu echt plaats gemaakt voor mij? Allee, ruimte vrijgemaakt? Stond hier niet een tractor of iets? Oh ja, let's do the final boss, I guess. Good luck, thanks Heisenberg. Wat een vriendelijke man is die jongen toch? Oh, nu dacht ik dat er iemand stond. Oh, manneke heeft pijlen! Manneke heeft fucking pijlen, mannen! Ja, die mannen blijven gewoon komen, hè. Heb ik nu die fucking kogel dat die schot gebroken? Oh, je kunt fucking. Wauw. Jezus man, dit ziet er zo uit alsof je zo met school naar een kasteel gaat, bijvoorbeeld. Zo'n oud kasteel. Dat je zo mocht bezichtigen. Ziet er wel nice uit. En heel, heel. Ey, ik bedoel, nice graphics en zo. Lighting. Ik blok toch, man. Ah nee, spaces blokken. Quickscope. Oh man, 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 man. Ik wil het manneke wel kapot hebben eigenlijk. Yes. Die moet toch wel iets nice droppen. Perfect Crystal Skull. Zeker, zeker. Money, money, money. Waar is Duke? Duke moet hier ook ergens zijn, sowieso. Oh, geit. Over een beest te gaan hier zitten. Verstoor ik iets? Sorry man. There are a number of ruins in the vicinity which the locals say are very ancient. The ceremony site with four giant statues, the caves with murals carved on the walls, the stone splint they call the giant chalice. Where did the people who built them come from? Where did they go? It irks me that we must abandon this place without knowing. Sniper, explosive, een save, nu al, oké. Okay. Wanneer krijgen we de grenade launcher? Moet ik die ergens nog fucking gaan zoeken? Ik heb zo'n gevoel dat omdat ik al twee keer fucking explosive rounds heb gekregen hier, dat ik die misschien al zou moeten hebben. Oh, moet ik zo een keer? Oh, no, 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 no. Nee, that's not good, nee. Oké, dat was raar. Dat was heel raar. Zo ging mijn spel echt 2 milliseconden vast.
zie nog één paal. De laatste paal. Oh, no, no, no. No, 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 no. Wat doe ik ermee aan? Waarom kost dat chemfluids? Echt waar. Ik heb mines. Ik heb mines. Equip die shit. Nee, nee, oh. Oh, heb ik hem eindelijk. Oh my god. God, wat een waste of ammo. Eat shit. Crystal hammer? Ik denk dat dat voor heel veel gaat verkopen. En ik denk dat ik gewoon alle ammo ga kopen bij Duke nu, als ik hem vind. Ik wil geen money, ik wil fucking ammo. Oh. Torso. Wat is de sorcery? What? You're the real deal, Ethan. Well done. Quit hiding, asshole. I'm not letting you get out of this. Cool your jets. Just a little bit more and you're all wrapped up. I'll lend you a hand. So in exchange. In exchange what? First of all, come to me. Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out. See you, Ethan. Wacht, is hij dan? God damn it. Ik heb er toch al twee in die dingen gestoken. Is hij daar dan? My trusty knife. Ik wil dit spel echt nog wel eens met mod spelen en zo. Gewoon dat je misschien een. Ik weet niet, een fucking karambit of een butterfly knife heb en andere skins voor je wapen. Dat zou wel nice zijn. Ik heb zelfs een vriend van mij heeft een mod video gestuurd. Dat de Lady Dimitrescu echt een lekker strak sexy pakje aan heeft. Ja, misschien de moeite, ja. Zou daar iets zijn? Achter die poort? Waarschijnlijk niet. Ja, daar gaan we een beetje ammo zoeken. Ik wil het gerust craften, hè, maar ik wil gewoon geen gemfluids gebruiken. Duke, ik hoop dat je klaar bent. Ik ga alles kopen wat je hebt. It's my greatest pleasure to see you return alive. Well then, feel free to peruse. Give me everything. Nee, wacht, eerst verkopen. Please do take a look at my new stock. Ammo. All of it. Selection. En dan de power, de reload. Ik kan alles kopen. Ik heb perfect genoeg. Perfect gewoon. Nog 405 over gewoon. Alles geüpgraded. Alle ammo gekocht, alle medicine gekocht. Hier. En dan de laatste shit. Wat? Giant chalice? Ik dacht, er gaat een fucking deur openen. Allee, een trap naar beneden. Find Heisenberg.
Allee, aangezien die deur spontaan open gaat, zal ik wel naar daar gaan, zeker. Daar was toch nog zo'n umbrella logo. Ik denk dat ik die Giant Chalice daarop moet zetten. Zal wel zeker. Ik heb altijd gelijk, dat moet gewoon. Ja, je ziet, de vlammetjes zijn hier ook aan. Yes. God damn. Oh, oh. Ja, deze dacht ik dus wat er ging gebeuren. Als ik die vier shit erin had gestoken, eigenlijk. Don't worry about the kid, Ethan. It'll be fine. Zeker. Just get your ass across the bridge. Ik heb zo'n gevoel dat we bijna bij het einde zijn. En je weet wat er gebeurt bij het einde bij Resident Evil. Dan komt er een helikopter. Oh yeah. Thanks, Mom. I didn't think you'd make it past Daughter Moreau, but I suppose you survived worse back in America, hmm? America, damn, bro. I like you. I'd like to speak to you about Rose and Miranda. Oh, come on in. Don't worry. It's not a trap. I don't trust you. I don't fucking trust you. Maar hij heeft wel een charmante stem. Maar als het geen trap is, moet ik eigenlijk ook geen schrik hebben, hè? Er gaan geen jumpscares komen. Hoop ik. Waarschijnlijk wel. Wel, wat zoek ik? Ah, wow. Dat had ik niet gezien. What the hell? Huh? Mia? Truth hurts, don't. Let me guess. You're thinking, take me out like the others, and then he gets to go and save Rose, right? I'm healing my daughter. you got the soul wrong. Demento. Shut your fucking hole! Jesus. And to edit you. Take a seat. Ja jongens, zet u daar, vlak bij het gat, waarom u daarna kan ingooien. You're being played. What are you talking about? You think this is a game? It is a game. Ja, ja, it's a game. Yes. I said sit. Lady, supersized bitch, ugly ass psycho doll, an amoronic freak. Don't you get it? It's a test. To see if you're strong enough to be a part of Miranda's family. I don't want to be a part of Miranda's family. Neither did I, but here we are. And I'm next in line, right? Kill me, move up the chain. Well, fuck that! I don't give a damn about your personal issues. I just want to fix my daughter. So do I. Do you have any idea how powerful a kid is? Even Miranda's scared of her. Last time, you freak! I swear to God! Jesus. You and me, Ethan. Together, we go save Rose, and we can use her to grind Miranda into paste. My daughter is not a weapon. Fuck you! And puff, kick in pit. Met the psycho. Last chance. You don't want to find out what's in that hole. I'll take my chances. Wow. Your funeral. Ah!
Jezus, man, ik heb gewoon een vliegtuigpropeller. Shit! Wat dead end? Zie je niet dat hij hier in kunt springen? What was that thing? You don't wanna know, mate. Propeller man. Hebben die nu een VR-bril op? Polycrystal, dat heb ik nog niet gehad. Ik heb zo'n gevoel dat hier wel een geitje gaat staan eigenlijk. Ergens. Maar waar? Oh, een duke. Thanks to your consistent patronage, I've expanded my services. Ah. Welcome. I don't really have money. Extra baggage. Oh, wacht. Wow, ik dacht dat dat voor iets meer ging verkopen. Oh. Dat is Heisenberg of wat? Die heeft zoveel metaal in zijn hersenen zitten dat hem metaal kan sturen. Gelijk Taf van fucking Avatar. Kabels er even uitsnijden, zodat hij al niet kan wakker worden. Nee, werkt dat niet. Oh. Grenade launcher? Oh. De vorm. Ah, oh, echt fuck you. Oh. Wacht. Lockpick. Heb ik dan nog? Dat was het echt totaal niet waard. Kom, snel. Ik denk dat hij mij kwijt is. Ik ga toch zo de hele tijd blijven kijken, zo, voor de zekerheid. Relief of a horse. Seems useful. Oh, hallo. Horsey. What the f... Ah, oké, okay, dat is een machine. Ik dacht al, what the fuck is dat voor een beest? Ik ga niet rechts staan. Ik pace in van wel als ik hier iets heb gepakt. Dat die allemaal gerecht gaan staan. Mechanical soldier, soldat. Fully grown male corpse used. Removed heart and implanted cadu. Muscle stimulation via electric shock was successful. Brain dead, so no high cognitive ability. Only moves by destructive instinct, then stops. Version 1.01. Attached headgear to the cranium. Electrodes confirm stable brainwaves. Experiment 1. Lichen fight was dismantled and eaten within 3 minutes. Issues with destructive and murderous capabilities. Version 1.10. Replace lower parts of arm with drill. Not enough output for effective moments. Need live bodies, perhaps? Version 1.15, implanted Cadu reactor into the chest, output greatly increased, experiment 2 lichen fights, destroy 3 lichens in 1 minute, damn.
Good results, but issues with reactor durability. May stop functioning if the reactor is destroyed. Ja, zie, manneke is slim, jongen. Oh, koken. Ah, de mold zelfs, niet eens een echte kok. Kog. Gaan ze recht staan? Ah, tuurlijk gaan ze recht staan, fucking klotzakken. Is weg? Is verdwenen? Hallo? Hallo? Heeft hij dan niet... Heeft hij mij niet gezien? Miranda. Ah. Truly, truly disappointing. Ja, ik dacht wel zoiets. Took us to be her children. She locked us away in the village. Decades of being forced to serve her. Can you understand? Nee, muis, doe normaal. Muis, muis, werk mee. I'm not like my siblings. I want nothing more than to be free of that bitch. So I need power. I need enough power to destroy her. Wat liep hier? Are the fruits of my power. Die man is blind, the strong jongen. Will destroy the weak. That's the way of the world. You should have never refused me, Ethan. Nou, ik denk het wel. What a freak. Droppen die allemaal een mechanical heart? Is dat gewoon hun standaard drop? Dat is wel fucking nice dan. Hopelijk verkoopt dat er veel. Want mijn kogels zijn weer bijna op. Oh, no, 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 no. Jezus, deze plek is echt gewoon een fucking labyrinth. Ik vind gewoon helemaal niks. Doet dat iets? Deed dat iets? Geen flauw idee. Oh. Tjaukes. Laat me even langs gaan. I need that shotgun ammo, man. Waarom heeft hij geen rode shit? Waarom heeft hij geen rode shit? Waarom heeft hij geen rode shit? Is dat in zijn rug of wat? Nee, muis, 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 muis. Nee, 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 nee. Ik koop nooit meer een fucking Razer muis. Nooit meer van zijn leven. Is dat in zijn rug? Oh, oh!
Oh, zeg het dan. Hier is nog zo'n shit. Was er nog zo'n shit? But at least I can have Magnum ammo, money. Casualum. Ah, je maakt deze dan ook maar open. Aha. Aha, it's all coming together. Ik heb er iemand van droppen. Dit doet me echt wel een beetje denken aan Wolfenstein zo. Die setting en zo. Kan ik die gebruiken voor iets open te maken hier? Precies niet echt. Hey, Chalas. Oh my, no. Daar doen we niet aan mee. Thanks to your consistent patronage, I've expanded my services. Riddle. You wish to make a purchase? Ik wil eigenlijk een paar shit verkopen voor te zien hoeveel geld dat waard is. En het is niet echt zoveel waard, precies. Ah. Do you have enough firepower? I can now offer an expanded weapon modification service. Poeh, die Magnum. De damage heb ik wel echt nodig. Ja, dat fucking Magnum kan ik al niet meer. Aha. Misschien hier de damage. Gebruik ik toch een beetje tegenwoordig. Wat? Ah, it's fine. All finished. Wat er zou ik dan nodig gehad hebben? Ik denk het niet, hè. Got a long way to go. Precies, ja. Is er daar een safe zelfs? Daar, bijvoorbeeld. Dukey Duke, heb je geen safe bij je? Ah, wel, de Duke heeft een safe. Weet je wat? Weet je wat ik ga doen? Ik ga deze episode hier beëindigen. Want volgens mij is er niet meer zo heel superveel left in het spel. Gok ik. Het kan goed zijn dat deze deel echt nog fucking 3 uur duurt of zo, hè, maar... Ik ga de gok wagen en hier op eindigen en dan zie ik jullie in de volgende keer.